Aanpak corona aangescherpt, sportwedstrijden en evenementen afgelast. Het is donderdag 12 maart. Dit is Zeeland Nu. 1 nieuwe patiënt erbij in Zeeland in Kamperland. Kantoren en winkels worden woningen. Een 100-jarig koor zoekt nieuwe zangers. Dag dames en heren, het openbare leven komt ook in Zeeland langzaam tot stilstand door coronamaatregelen. Het kabinet heeft alle evenementen met meer dan 100 mensen geschrapt. Mensen moeten zoveel mogelijk thuis werken en iedereen met ziekteverschijnselen die moet sowieso thuis blijven. In Zeeland kwam er vandaag 1 coronapatiënt bij, een man uit Kamperland, waarmee het aantal besmettingen in Zeeland uitkomt op 9. De situatie wordt nauwlettend in de gaten gehouden. Zo zijn 2 klassen op een basisschool op Tolen naar huis gestuurd. Hun leraren hebben klachten die bij besmetting met het coronavirus horen. Het is niet zeker of de 2 ook het virus hebben. Voorlopig wordt er met de overige leraren op de school gerouleerd. En ook een complete klas van het CIOS in Goes zit 1,5 week thuis. Ze waren op skitrip in Oostenrijk. Ondertussen maken steeds meer mensen zich zorgen en dat merken de huisartsen. Daar komen veel telefoontjes binnen. Ja, het zijn er nu natuurlijk wel heel erg veel, zeg maar. We proberen via de media en ook via de GGD hebben we al gezegd, kijk eerst op de website thuisarts.nl om daar te kijken of je überhaupt wel moet bellen. Want op een gegeven moment kunnen we al die telefoontjes niet aan. We hebben wel wat extra hulp, wat extra assistenten, wat extra telefoonlijnen, zodat we alle vragen wel aan kunnen. Dus op dit moment loopt het nog wel. Dus eerst zelf even goed bekijken of de klachten overeenkomen met de klachten die bij het coronavirus horen en dan pas de dokter bellen. Dat het in Zeeland relatief meevalt met het aantal meldingen, betekent niet dat we niet goed moeten oppassen. Als we alleen die dingen doen en denken dat we er zijn, dat is niet waar. Wat we juist moeten doen, de sleutel ligt echt bij ons eigen gedrag. Allemaal als inwoner van Zeeland, inwoner van Nederland, ligt het bij ons eigen gedrag. Namelijk hou je aan de voorschriften van hoesten in je elleboog, geen handen geven, afstand houden. We kennen ze inmiddels allemaal. Als we ons daaraan houden, dan hebben we een belangrijke sleutel om het virus verder in te dammen. En op onze site omroepzeeland.nl daar staat vanaf vandaag een afmeldpunt. Als uw wedstrijd of uw evenement niet doorgaat, dan kunt u dat daar melden. En u vindt daar ook een live blog met voortdurend het laatste nieuws over corona in Zeeland. Het is een oplossing voor leegstand en voor het woningtekort. In de afgelopen jaren kwamen er in Zeeland ruim 1300 woningen bij door leegstaande winkels, kantoren en kerken om te bouwen. Blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. We zien toch wel dat de grote bedrijven wegtrekken. En dat is niet alleen de trend, maar het is ook dat steeds meer bedrijven die hebben eigenlijk minder kantoorruimte nodig voor hetzelfde aantal mensen. Een voorbeeld van zo'n overbodig kantoorgebouw is dit pand aan de Nassaulaan in Goes. Prima geschikt om woningen van te maken. Het is een kantoorpand van ongeveer 2000 vierkante meter. En de eigenaar heeft daar zelf al het plan gemaakt om er 23 appartementen te creëren. Alleen wachten wij eigenlijk nog op een geschikte kandidaat die daarin stapt. Hoewel het ombouwen van bestaande gebouwen naar woningen goed is voor de duurzaamheid en een bijdrage kan leveren aan het oplossen van het woningtekort, zien makelaars het toch liever anders. Transformatie, dat gebeurt eigenlijk alleen op het moment dat er voor een pand wat langere tijd leeg staat geen nieuwe functie gevonden kan worden. Dus wij hopen natuurlijk als makelaar dat zo weinig mogelijk voorkomt. Maar op het moment dat het zich wel voordoet, dan is het natuurlijk een hele mooie manier om weer een nieuwe functie te vinden voor zo'n pand. Je kan van een kantoor niet zomaar een woning maken, want je zit met bestemmingsplannen en met allerlei voorschriften. Maar toch willen gemeenten meedenken en dan blijkt er toch veel mogelijk. Welkom, je bent hier in gezinshuis Huis van Hoop. Ja, dit was een uitvaartcentrum en dit stond te koop. En wij zochten een groot pand omdat we een gezinshuis al begonnen waren, maar we graag wilden uitbreiden. We wonen hier nu met z'n 9 en in de toekomst wonen we hier met 12. Nou, als je dan deze deur doorkomt, dan kom je in de woonkamer. Dit was eerst de aula. Alles was hier ook paars. Groene vloerbedekking. Dus we hebben echt, je moest er echt doorheen kijken om er wat anders van te maken, maar dat konden wij ook. En hier hebben we dan ook een slaapkamer gerealiseerd. Hier lagen dan de mensen opgebaard. Dus hier kwam de familie ook bezoeken en kijken. Dus ja, wij hebben hier gewoon andere kleuren gedaan. Ook weer een nieuwe vloer. En zo is het een leuke kinderkamer geworden. En hier hebben we dan de koelcel.
Daar lagen de overledenen en in de koeling. Dat is voor sommigen misschien wel een beetje luguber. Goed, we hebben het lekker schoongemaakt. En straks als de bouw af is, willen we dat ook wel als koelkast gaan gebruiken. Zodat dit toch nog een functie heeft. En dan hebben we hier ook een slaapkamer gemaakt. Dit was de spoeldouche eigenlijk. Dus de overledenen die hierheen gebracht werden, die werden hier zo gewassen en netjes gemaakt om opgebaard te worden. En reageren de kinderen er ook niet vreemd op? Of zijn die dat inmiddels wel gewend? Ja, die zijn het inmiddels wel gewend. Natuurlijk is er ook wel eens een grapje gemaakt. Maar nee, die hebben het eigenlijk ook nooit heel eng gevonden. De bouwput van de nieuwe sluis in Terneuzen wordt vanaf deze week nat ontgraven. En dat betekent dat de grond weggegraven wordt op het deel waar straks de schepen vanaf de Westerschelde naar binnen varen. Dat graven gebeurt met 2 kranen op een ponton om overal varend bij te kunnen. De kranen graven tot 22 meter diepte en dat duurt voor de hele bak dan tot half mei. Vanaf een uitkijktoren heb je een goed overzicht. En bezoekers vinden het prachtig. Ik kom bijna elke dag kijken als het droog weer is. Elke dag is er wat anders. Elke dag is er wel een put of een gat bij of het een of het andere. Of er staat er weer een speciale kraan. Op de Walchse stranden worden zandplateaus aangelegd, zodat toch alle slaaphuisjes en daghokjes geplaatst kunnen worden voor de zomer. Dat meldt de stichting Strandexploitatie Veren op haar website. Door de stormen van de afgelopen tijd zijn grote stukken strand weggeslagen en Rijkswaterstaat die wil het strand pas volgend jaar weer gaan opspuiten. Het Westkappels Koor bestaat 100 jaar en dat viert dat met een foto-expositie en ook met een jubileumconcert. Het is een feestelijke mijlpaal, maar er zijn ook zorgen. Al een eeuw lang klinken op Walcheren en ver daarbuiten de klanken van het Westkappels Koor. Aanvankelijk een gemengd koor, later alleen voor dames. Maar toen het ledental drastisch terugliep, werden opnieuw mannenstemmen welkom. Ik hoorde dat er iemand weggegaan was. En toen vroeg weer iemand anders die je kent, van, kun je niet bij ons komen zingen? Dus ik zei, nou, ik kom maar eens een keertje kijken. Dus ik heb hier gezeten en ik ben mee gaan zingen en ik ben nooit meer weggegaan. En daar zijn ze hier blij om, want zoals bij veel koren is de gemiddelde leeftijd hoog. Sommigen zingen er al zowat hun hele leven. Mag ik vragen hoe oud u was toen u hier dan kwam? 15, ik ben nu 80. Het is de originele Walcherse dracht die dit koor van anderen onderscheidt. Maar juist de klededracht lijkt nu jongeren ervan te weerhouden om lid te worden. Ja, dat hou je niet tegen. Die jonge mensen die willen gewoon niet. Ze willen wel zingen, maar ze willen niet in klederdracht. Nou kan ik me daar iets bij voorstellen, want ik denk ook dat het best wel een beetje gedoe is voordat je klaar bent om op te treden. Ja, dat is zo. Dat is zo. Daar ben ik lang mee bezig. Hier van Westkapelle willen ze gewoon niet. En nu hebben we heel veel uit Middelburg, Soeburg, Oostkapelle. En van Westkapelle ja, zit er niet meer zo heel veel in. De jongeren zetten allemaal veel te druk en ze sporten liever dan als ze elke week moeten gaan zingen. Dat zit niet alleen dus in het feit dat je klederdracht moet? Nou, geloof ik niet. Ja, het is wel een punt natuurlijk. Iedereen wil niet in klederdracht, het is een werk. En moet het per se, die klederdracht? Ja hoor, dat is toch een beetje ons visitekaartje. Dus zonder klederdracht, dan zijn er zoveel koren, dat zie ik ook niet meer zitten. Vooruit dan, omdat ze jarig zijn. En 100 jaar is best bijzonder, willen we ze voor deze keer een handje helpen met de werving. Wie komt er zingen in ons koor? De mbo-opleidingen van het groen onderwijs van Scalda zijn aan vernieuwing toe. 2 jaar geleden nam de school de opleidingen van Edu Delta over. En nu de rust na de overname weer is teruggekeerd, is het tijd om naar de toekomst te kijken. De eerste stap, dat zijn simulatoren die boeren in spe leren hoe ze met een trekker moeten rijden.
Deze eerstejaarsstudenten van de agrarische opleiding in Goes hoeven vandaag niet de traditionele schoolbanken in. Vandaag leren ze hoe ze op een trekker, graafmachine of ander groot landbouwvoertuig moeten rijden op deze speciale simulatoren. Ik ben nu aan het graan dorsen. Ik ben nu met een kraan bezig en dan moet ik een sleuf graven. Ik ben op de hefstuk bezig. Ik moet een parcours afleggen voor de behendigheid. Scalda heeft de computers gekocht om het groen onderwijs nieuw leven in te blazen. 2 jaar geleden nam de onderwijsinstelling de mbo-opleidingen over van EduDelta. Nu de rust na de overname is teruggekeerd in het gebouw, is het voor de school tijd om te innoveren. En daar zijn simulatoren een onderdeel van. Als je kijkt naar het groen onderwijs, veiligheid met grote machines kunnen werken, vinden we het belangrijk dat we de jongens al ervaring laten maken met dit soort machines. Het haalt natuurlijk niet de werkelijkheid eruit, maar de basis proberen we hier gedeeltelijk neer te leggen. De bedieningen zijn hetzelfde als de bedieningen op een echte trekker of op een echte graafmachine. En op dat moment kunnen ze uren maken om straks in de praktijk bij hun stage of in het echt er ook goed mee te kunnen rijden. De studenten rijden wel eens met zo'n groot voertuig thuis op het boerenerf. Maar om meer ervaring op te doen is het computerspel handig. Ja, je kan het wel goed leren zo. Als je nog nooit de kraan hebt gereden, dan kun je als eerste op de computer leren hoe dat je een kraan draait, hoe dat je graaft, hoe dat je nou afgraaft of zo. Dat vind ik wel goed eraan. Makkelijk om te leren, zo moet je niet alles in de praktijk kennen. Het voordeel is ook dat wanneer de jongens ergens tegenaan rijden, de school niet meteen een dikke rekening op de mat krijgt. Als een student met een minigraver eigenlijk te diep graaft, kan de arm breken. Nou, in het echt wil je dat natuurlijk niet hebben, maar hier druk je op reset. In het rapport komt het wel terug, dus de student kan op dat moment ook leren van zijn fouten. Maar voor deze boerenjongens gaat er natuurlijk niets boven een echte trekker met ronkende motoren. Liefst zou ik toch wel het in de praktijk leren. Het is, in het echt is toch, dan voel je alles nog wat meer aan en dat is toch wel wat echter, ja. Scalda heeft de simulatoren uit eigen zak betaald, terwijl er nog een subsidie van het Rijk op de plank ligt. Vanuit de regio Diel-Zeeland heeft het groen onderwijs €500.000 gekregen om zich verder te ontwikkelen. Volgens de teamleider wordt dit geld gebruikt om de samenwerking met bedrijven te zoeken. Een voorbeeld is dat we een aantal hectare grond op dit moment pachten, waarbij onze studenten zelfstandig eigenlijk al verantwoordelijk zijn voor een aantal hectare grond. Maar we willen daar het bedrijfsleven nog nauwer bij betrekken. Dus of onze studenten naar het bedrijfsleven of het bedrijfsleven onze kant op. Ook wordt er gekeken of er vanuit het bedrijfsleven nog behoefte is aan nieuwe groenopleidingen. Het zal de studenten een worst wezen. Zij hebben hun nieuwe speeltjes met open armen verwelkomd. Al leveren de nagebootste trekkers ze geen trekkerrijbewijs op, ze nemen het spelletje uiterst serieus. Lukt het een beetje? Ja, het gaat wel. Alleen 2 dingen tegelijk doen is een beetje lastig. Dan laat ik je verder mee rusten. Succes. Na al die dagen regen, eindelijk de zon er is vandaag op veel plaatsen in Zeeland. Al blijft het met windkracht 6 stevig waaien. Maar de komende dagen dan wordt het opnieuw regenachtig. En in de laatste getuigen zometeen het verhaal van Annemarie Adriaanse uit Middelburg. Ze woont in de oorlogsjaren op de Dam en ziet in 1944 hoe de bevrijders daar worden onthaald. Ik hoefde alleen maar naar dokter Fijkema te gaan, die een zeer bezadigde Fries was. Die heeft staan dansen op de stoep. Nee, stond hij te dansen als een gek. We zijn vrij, het is allemaal over. Maar eerlijk gezegd, de deceptie kwam gauw. Toen al die mensen niet meer terugkwamen. Ja, dat dus zometeen. En tot zover deze Zeeland Nu. Hou voor meer Zeeuws nieuws onze app en onze site in de gaten. Vanaf vandaag dus met een live blog over corona en ook een afmeldpunt voor evenementen die zijn afgelast. Ik wens u nog een hele fijne donderdagavond.